En hier, lieve kijkers van TV Oranje, gaan wij over vanuit Kirchberg, waar de zon hier hoog aan de hemel staat, naar mijn nieuwe single. Van Bentham, wat gaan we doen? Hé Paul, ik wist helemaal niet dat je hier was, maar... Nee? Wat gaan we doen? Ja, we gaan toch niet trommelen niet, hè? Toch wel. Oh. Dus we gaan de trommel roepen. Zullen we hem samen doen? Graag. Doen we hem samen. Graag, heel graag. Gezellig met deze schöne Mädchen. Mädchen. Ja, zeker. Mädchen. Vanuit hier. Kirchberg. Ja, Zo is het ook. wij spreken het niet zo goed aan, maar zij kennen het heel goed. Want als de trommel roept. Ik vond heel lang geleden op een wereldreis een verloren paradijs. Een meisje op het strand pakte me bij de hand. We liepen samen door het zand. Trommels in de nacht. Kannibalen op jacht, zei ze snel. Ik red je wel. En dan gaat hij. Want als de trommel roept, hai, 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 verstop je goed. Ze komen aangeslopen, houd goed je ogen open.